Leuk dat je kijkt naar Kralen Airsoft. In deze video bespreken we wat een MOSFET is, wat ze doen en waarom je er eentje kan gebruiken. Je zal het ongetwijfeld hebben gehoord of hebben gezien, een MOSFET. Dat kan nogal verwarrend zijn, vooral voor de nieuwere spelers. Want wat doen ze nou precies? Om het heel simpel te houden. Een MOSFET beschermt je systeem. Als je geen MOSFET gebruikt, kan het voorkomen dat er vonken tussen je trekcontacten overspringen. Op den duur kan dit problemen veroorzaken. De trekker kan blijven hangen, waardoor de replica blijft schieten, maar ook de haal van de trekker kan niet meer worden geregistreerd. Dat wil zeggen dat wanneer je de trekker overhaalt, er niks gebeurt. In essentie voorkomt de MOSFET dit. De MOSFET werkt als een zekering, maar reguleert ook de stroomtoevoer naar je motor en naar de trekcontacten, waardoor jouw gearbox beschermd wordt. Zodra er een MOSFET geïnstalleerd wordt in je systeem, wordt ten eerste de levensduur verlengd, maar ook kun je een lichte verbetering in prestaties van je replica terugzien. Je krijgt een kleine verbetering in je reactiesnelheid en in je vuursnelheid. Dus hoe sneller iets gebeurt nadat je trek hebt overgehaald en hoe snel achter elkaar de biebes het apparaat verlaten. Daarnaast zorgt de MOSFET er ook vaak voor dat zodra de trek overgehaald wordt er een volledige cyclus in het systeem wordt afgelegd, waardoor het systeem niet halverwege blijft hangen en vastloopt. Een MOSFET is in essentie eigenlijk alleen maar een veiligheidsstukje dat je batterij, motor en trekcontacten beschermt. Maar tegenwoordig hebben de MOSFETs allerlei extra functies waarmee jij het beste uit je replica kan halen. Deze MOSFETs zijn programmeerbaar, zoals de Gate WARFET, die door middel van een controlboard instelbaar is. Hoe, wat en of je kan programmeren verschilt toch echt per MOSFET. Je hebt bijvoorbeeld MOSFETs die alleen puur je systeem beschermen, maar ook MOSFETs waarbij je dingen kan instellen zoals vuurmodi, vuursnelheid, bijhouden hoeveel biebes je hebt geschoten en functies zoals het voorspannen van je systeem, waardoor je zelfs met batterijen met een lage voltage een snelle reactiesnelheid krijgt. Naast de extra functionaliteit zit er ook nog verschil tussen de MOSFETs. Je hebt MOSFETs die makkelijk te installeren zijn. Dit zijn drop-in MOSFETs. Die zitten eigenlijk alleen maar tussen je batterij en je systeem. Deze zijn het meest budgetvriendelijke optie. Ze beschermen je systeem, maar extra functionaliteit krijg je er meestal niet bij. De andere kant van het verhaal zijn de MOSFETs die iets meer tijd en moeite kosten om te installeren. Dit zijn de MOSFETs zoals de Gate WARFET. En om die extra functionaliteit en complete bescherming te krijgen, moet je de MOSFET bevestigen aan je trekcontacten door middel van de bijgeleverde signaalkabels. Maar je hebt ook MOSFETs zoals de Gate Aster, waarbij je eigenlijk gewoon de hele trigger assembly vervangt met de MOSFET. Die laatste twee opties zitten vaak ook wat meer aan de prijs, maar daarbij krijg je wel betere bescherming en extra functionaliteit. Je moet dus voor jezelf bepalen hoeveel geld je er nou wil uitgeven en wat je denkt te gaat gebruiken tijdens het spelen. Wil je graag een MOSFET in je systeem hebben, maar durf je hem zelf niet te installeren, of wil je meer upgrades doen, dan kun je altijd bij ons terecht in de werkplaats. Hopelijk kun jij nu door de bomen het bos weer zien. Heb je toch nog vragen, kun je ze altijd hieronder stellen op de website of kom even langs in de winkel, waar wij je graag helpen om de perfecte MOSFET voor jou te vinden. Bedankt voor het kijken. Laat vooral ons in de comments weten welke MOSFET jij graag wilt hebben. En als je daar toch bent, kun je ons een like geven en abonneren op ons kanaal, waardoor jij de nieuwste video's niet mist.